Jullie mogen beginnen in 3, 2, 1, start! Een groep van 12 jongeren organiseerde vrijdagochtend een sponsorloop bij de basisschool in Leunen. Wij gaan geld ophalen voor Kika. Wij gaan in de zomer volgend jaar bergbeklimmen voor Kika in Zwitserland. Dus we willen zoveel mogelijk geld ophalen hier. Ja, we hebben het doel voor 100.000 euro dit jaar en we zitten nu op rond de 60.000 euro, dus het gaat super goed. En we hebben nog 250 dagen de tijd of zo, dus dat moet makkelijk lukken. Kinderen van de Meent uit Leunen renden door de straten voor Kika. Ja, ze lopen voor onze sponsorloop, ze zijn voor ons geld aan het inzamelen. Ze hebben van tevoren een brief gekregen waar ze hun ouders, familie, vrienden, buurmannen geld kunnen vragen wat ze per rondje krijgen. En elk rondje krijgen ze hier een stempel en hoeveel stempels ze krijgen wordt zeg maar uitbetaald van hoeveel geld je per rondje krijgt. Dus dat is super mooi dat ze dat voor ons willen doen. Hoeveel rondjes heb je gelopen? 7. 7. 8. Wie zijn jouw sponsors? Mijn moeder en opa en oma. Mijn moeder, opa en oma en mijn oppas. Met mijn moeder en vader en ik had €3,50. Vind je het belangrijk om jezelf voor een goed doel in te zetten? Ja, wel een beetje, want het is best wel erg dat kinderen kanker krijgen. Dus het is heel belangrijk dat we daar beter voor gaan opletten. Wij kunnen meer dingen als hun en dat is dan vervelend voor hen, dus daarom doe ik het ook. Omdat hun anders dood kunnen gaan en wij kunnen gewoon in vrede leven. Ja, ik vond het sowieso heel bijzonder dat we het voor zo'n goed doel kunnen doen. En ook gewoon kinderen die nooit kunnen sporten en zo, daarvoor kunnen wij ons gewoon inzetten. En dat is heel belangrijk vinden wij. En ook natuurlijk de ervaring om een berg te gaan mogen beklimmen in Zwitserland vind ik ook heel vet. Het avontuur begint in de eerste week van de zomervakantie. We hebben een paar toppen hebben we, maar één voorbeeld ervan is de Wildstrubel en die is 3400 meter hoog. Dat is een gletsjer ook. Dus dat is wel vet, spannend. Zijn jullie ook aan het trainen om dan mee te doen? Ja, we lopen nu bijvoorbeeld in Bergendal. Gaan we een paar uur met de groep lopen om te trainen. Ja. Hoe is het met de conditie? Redelijk goed hoop ik. Aan het einde van de ochtend werd de groep verrast door een gouden knolwinnares Wilma Manders. Donaties op haar receptie brachten €900 op. Succes verder.